Robbie Berenstein, voorzitter van C47, heeft vandaag een oproep gedaan aan alle bij haar aangesloten vakbonden en arbeiders om morgen massaal mee te doen aan de protestmanifestatie. Dit deed hij op een spoedbijeenkomst van de Assemblée van de Arbeid. De vakbonden organiseren een protestdemonstratie vanuit het Kerkplein met als doel de verhoging van de brandstofprijzen teruggedraaid te krijgen. Verder willen zij de regering bewegen om maatregelen te treffen om de verarming en verloedering van het volk te stoppen. De eis voor terugdraaiing van de benzineprijs staat volgens Berenstein nog recht overeind. De subscribabrief is donderdag afgelopen week. Dus 48 uur bij hou in dat die satra een ultimatum bij verloop. En anno val ik gewoon blij doordat ik draai terug 48 uur. Maar allemaal sabi a impact. Omdat we vieren voor zo'n maatregel. Olie, stroom, water. If de zand het verhoog, alles aan het verhoog. En uno le kwe koman, we vieren tout facile. We vieren te we gotenken. En we vieren in a doorwerking. Berenstein zegt dat de prijzen in de winkels zullen stijgen of al zijn gestegen door de verhoging van de benzineprijzen. Verder is deze aanpassing ook van invloed op de cao-onderhandelingen die momenteel worden gevoerd in verschillende bedrijven, geeft hij aan. Ook toe, en we onderschatten aan dat hier, boemverbonden die een onderhandeling noemen. Alle argumenten zijn we al aan na onderhandeling. Dat hier nog directie naar zo'n miwani. Eigenlijk, alle argumenten dat die zijn op dit moment al achterhaald. Ook daar heeft het een enorme impact op onze onderhandelingen. Dus, we moeten naar trafasie voor eis dat hier nog draait aan terug. Voorzitter Robbie Berenstein van C47. Hij heeft vandaag alle bonden van zijn vakcentrale opgeroepen om morgen massaal mee te doen aan de protestmanifestatie.